Stefano Pakito Biervliet is door de rechter veroordeeld voor opruiing en zware mishandeling tijdens de uit de hand gelopen protestdemonstraties van 17 februari 2023. De persrechter Alida Johan zei na de uitspraak dat Pakito een gevangenisstraf van 400 dagen, waarvan 391 dagen voorwaardelijk, opgelegd kreeg door de magistraat. Wat ten aanzien van de verdachte Biervliet aangeven wat er te lasten was gelegd. Er was te lasten gelegd opruiing. En dat is onder 1 van de te lasten legging. En onder 2a was te lasten gelegd poging doodslag. Dat had dan te maken met het rijden van de truck. Hè. De truck reed en reed in op de mensen, zegt de vervolging, zei de vervolging. En onder b, als de poging doodslag niet zou worden bewezen, dan poging zware mishandeling. Poging, hè, dus een poging tot zware mishandeling. Dat was ten laste gelegd bij de verdachte Biervliet. En de kantonrechter heeft bewezen geacht de opruiing en de poging zware mishandeling. Dus de poging doodslag heeft hij niet bewezen geacht. Maar de rechter zegt, het is wel gebleken, zegt de kantonrechter. Volgens Johans is er door de rechter bewezen dat Biervliet heeft gepoogd om zwaar lichamelijk letsel toe te brengen middels zware mishandeling. De tweede man in de zaak, Ashwin Ramharak, die de geluidsdruk bestuurde, waarmee op 17 februari is ingereden op de gewapende eenheden, kreeg een strafoplegging van 180 dagen, waarvan 156 voorwaardelijk. Die was ten laste gelegd onder A, poging doodslag. Hij was de bestuurder van de truck. Hij zou dus met de truck hebben ingereden op de mensen. De rechter heeft, poging doodslag was dus onder A ten laste gelegd. Poging zware mishandeling was onder B ten laste gelegd. En de rechter heeft bewezen geacht, B, poging zware mishandeling, en heeft daarvoor ook een gevangenisstraf opgelegd. En die gevangenisstraf, dat was 180 dagen, waarvan 156 voorwaardelijk. De persrechter geeft aan dat in het geval van beide mannen bewezen is geacht dat de gevonniste strafbare feiten hebben gepleegd. Dit is verduidelijk omdat de advocaten van beide mannen vrijspraak hadden gevraagd voor hun cliënten.